Er is vooral verlet van loskers, plaatwerkers en machinewerkers. Bij O'Rail in Halm hadden ze daar een leerwerktraject op zet. We hebben nu momenteel 4 mensen rondlopen. En die zijn hier alle 4 gestart. En die bevallen supergoed. Die lopen hier met veel plezier rond. En we hebben 2 op de zetterij, 1 op de verspanerij en 1 in de montage nu. Een van de jongens in het traject is Jeroen Munsterman, die hiervoor bij de Mediamarkt werken. Je werd, overal werden mooie, goed dingen uitgelegd en je kreeg echt van alles wat mee. Dus je kwam eerst een aantal dagen bijvoorbeeld hier op de zetterij te staan, bij de lasersnijer, bij het lassen. Dus zo kreeg je wel echt een goed beeld van wat het precies te bieden heeft, deze sector. Met de wieken van de metaal willen de bedrijven zien dat er genoeg werk is in de sector. Die komt uit de meubelindustrie, anderen die komen bij de Mediamarkt weg en ze pakken het allemaal gewoon lekker op. Als je graag wil werken en je vindt een stukje techniek vind je belangrijk, dan kom je er wel.